Want vluchtelingen in 1940, 1944 in Westerdongerdeel en Oostdongerdeel binnen al uitgebracht. Maar nu is de vluchtelingen in Dokkum 1944 onbaar. En zelfs is het dat haar een trilogie klaar is. Reiner Talsma, doe de duimen welkom. Dank u wel. Ja, José Talsma, het trilogie is voltooid. Ben je tevreden met het resultaat? Nou ja, wij zouden maar één boek schrijven eigenlijk. Alleen nog eerst deel. En dat was al een hele klus. Dat hebben we al 4 jaar werk, maar één boek. Maar er zijn gewoon mensen, ja, eigenlijk is het net al maar één boek. Want ja, Eerst en West, die hadden bijna maar. West ben ik mooi. Nou, hebben we zitten te stemmen, wat was zo'n ja of nee? Nou, het moest dan toch maar worden. Maar toen kwam Dokkum ik nog bij, Eerst en West. Dus moest Dokkum ik nog. Ja. Nou, hebben we het maar voormaken. De trilogie. En hoe lang ga je er over die nou maar dan? Oei. In totaal is Nou. Alweer. Ja, we zijn in 2014 ongeveer. Ben wij daarmee begonnen. En hoeveel bladzijden ga je nog schreeuwen dan in totaal? Nou ja, als je optelt het boek, dan komen we op 1600 ongeveer. Ja. Het eerste boek wie krijgt 400. En het tweede, dat de vol is eigenlijk een beetje, ja, maar we zo'n Dokkum bij West-Dongerdeel waren. Maar West, alleen al weer al 460 bladzijden. Dus daar kon Dokkum niet meer bij. Nee, maar Dokkum weet eigenlijk een aparte gemeente daar, maar nee. In die tijd. Ja, doe al, hè? Ja. Dus, nou net, maar... nee, maar toen al. Dus ja, je had het soort alle 3 gemeentes pakt. Ja, nou ja, omdat dat doe ik om 3 gemeenten hier vanzelf. Ja. Want wie makkelijk dan om informatie te vinden van vluchtelingen? Want Mike is van je vluchtelingen. Wat maar we daaronder verstaan in jouw boek? Ja, dit is een heel moeilijk punt van een proto-mens, maar die weten net wat wij onder vluchtelingen verstaan. Ja, een goede vraag. Meestal hebben ze uit maar in evacuees. Die ben dus verplicht door de oerhiet om te verhuizen. Verplicht. Dan hebben we nog de bleekneusjes. De wat? De bleekneusjes. Bleekneusjes, ja. Ja, dat zijn de bandjes uit het westen van Londen die tijdens de oorlog discontinued kwamen. Want dat weer dus, bleekneusjes. Ze hadden het moeilijk qua eten en qua leven, zeg maar. En dan kun je zeggen van, win ik nog hongervluchtelingen. Maar dan hebben we het echt door de hongerwinter het laatste jaar hier, zeg maar. Dus daar zit nog wel wat verschil in. En dan hebben ik nog angstvluchtelingen. Kijk nog, oké. Ja. Dat zijn mensen die zeggen het onkomt dat de oorlog dichtbij kwam. En dan misschien wel voortkomen, dus die gingen zelf. Evacuees die moesten van de regering verhuizen, van de Duitsers vaak. En angstvluchtelingen die gaan op eigen man woord. Maar het boek zelf, gaat dat eigenlijk over al deze vluchtelingen? Ja. Ja, zeker. We gaan alles beflapt. En eigenlijk, er staat vluchtelingen, ben dat leven net. Doch nog blikken. Hoe wil je dan heten? Nou, dat is het punt. Dat konden we ooit net uitkomen. Maar het woordje vluchtelingen is op dit tijd wat een beladen woord. Doe in die tijd net zo, hè? Maar nou wel. Het woordje vluchtelingen had eigenlijk al wat een negatieve klank. Ik zou net weten hoe we dat oors gaan moesten. Er ben ik mensen maar die hebben wel eens bellen. Zeiden, ja, maar nee, dat weer net een vluchteling. Ik neem maar een bleekneusje, wat collega Talsma niet zei. Ja. Die kwam in het begin van de oorlog echt meer in de vakanties. Dan kwamen ze een week of 5, 6. En dan kwamen ze bij de gast, als er weer eens vakantie weer, dan kwamen ze weer. Vaak het oren hier wel weer, want ja, de groeide vanzelf een boom aan de mensen. Hè? Dus, maar ik ga eens een keer horen dat we maar een boek, dat boek, maar als Dongerdeel ben ik mee bezig om informatie. Ik kan bij een man. Nou, die wil alle helpen. Ja, wij gaan even gewoon. Ik ga maar een paar hier weer, want ja, er zit een heel schap tijd tussen, maar als het begint en als het boek leer is. Toen kwam ik weer, ik zei, ik ga bij jou weer om een boek. Om informatie voor het boek, wil je eigenlijk een boek hebben? Hij zei, vluchtelingen,
Ja, ik zei, ik kwam eens even maar. Dit gaat om 1940, 45. Nou, ik kwam net om 1940, 45 daar. Dus hij zei maar stop zo. Nee hoor. Ik ga niks met die vluchtelingen te krijgen. Nou, dus die ik perplex. Ja. Dat Dus kan toen niet ben tegen. ik nooit ook tegen. Ja, het woordje vluchtelingen, dat had voor Gond een hele negatieve kant. Terwijl dat ik die man eerst wist die om informatie. Hij weer allemaal werken, het weer prima, niks te doen. Maar een paar jaar later, het weer mis. Nou, ik denk, nou weet ik het net wat ik het door. Nee. Dus Maar hoe moest het nou dan hieten dan? ik zou het net weten. Je weet het ook net. Nee. Want, Nou ja, het zijn gewoon vluchtelingen. En in Ja. ieder geval ben het heel veel echt, nou zou ik zeggen, evacuees. Ze zijn verplicht worden terug. Zie je, maar bijvoorbeeld denken aan het aanleggen van de Atlantikwal, de Duitsers. De hele kust van Nederland, die is vrijmaken. Mensen mochten niet meer in Duinen komen. En de huizen die er vlakbij stonden, waren al jaar afbrutsen. Zelfs Tjerken, Katwijk bijvoorbeeld, is een voorbeeldje. De Tjerken stonden aardig aan de zeekant. Huppakee, afbreken de boel. Want je moet, bunkers komen, tankvallen. En, nou ja, die Tsjechische egels, hè, die steken... ja, die vreemde cruisen als met de staal, zeg maar. Ja. En dus moesten de mensen erbij. En meestal kregen ze nou wel even tijd in het begin. Maar later, dan hebben we het in Noord-Arnhem bijvoorbeeld, in september 1944, dan weer het een kwestie van Montfort. En snel maar heel Arnhem leeg wezen. 2 dagen tijd moesten ze al even voort. Omdat die Engelsen die winnen de landen. En de Duitsers die zeggen dat er omkomt dat die bevolking er tussen die beide legers in kwam, die moesten ze kwijt hebben. En toen moesten ze verplicht voort. In de 3 gemeenten die wij hadden, daar zitten haast 4.000 mensen uit Arnhem. Dat weer een hele protte in verhouding tot de oren plakken in Nederland. Je later heeft dus dat ze uit Limburg kwamen. Dat is februari 1944. Want toen zitten de Duitsers die zitten dan in Roermond bijvoorbeeld. En aan de andere kant van het water, daar zitten de Amerikanen en dat weer hen weg zitten. En de mensen zitten er tussenin. Als dat lijst, hoe die mensen leven daar in die kelders, schuilkelders. Weer een man die had een prachtig mooi boekje geschreven, weer een rechter. En hij zei altijd even stil weer. Dan gaan we naar boven daar, konden we even wat eten helje. Maar zo gauw werd het gefluit van de rakettenjaren, huppakee, weer naar beneden. Ja. Maar een onderdoeker, dat ben je ook een vluchteling? Wordt die ook in dat boek? Nee, een onderdoeker is een onderdoeker. En dan mag je weer in de boeken van André Postma. Ja. Die schuld daar wel over de onderdoekers. Ja. Okay, maar denk je het echt hoe mensen dus die de oorlog ontrainen moesten als het ware in die kamer? Want hoe volle mensen praten nou in Dokkum? Nou, dat zal ik je krijg vertellen. Ik ga hier een brief en er staat alles op wat wij een aantal mensen kan beschreven hebben. Omdat eigenlijk alle jaar die wij Tjen komen binnen, heb ik al beschreven. Soms heel kwaad. Maar als we mensen te pakken krijgen kon, dit en nog van vertellen kon, dan zijn het goede verhaaltjes van zo'n persoon. Nou, het gaat dus om in Oost-Dongerdeel om 1781, in West-Dongerdeel 1480 en Dokkum 1839. Dus mijn waar 4100. Ja. Dat is een hele protte van zo'n liedje. Dat is een hele protte, ja. Maar en net in heel Friesland, daar winnen 60.000, hè? Ja. Heel Friesland. Ja. 60.000. Maar ja, daar ga je ook gelukkig net alles Dus daar wordt weer dan met natuurlijk meer werk best. Ja. Maar dan ga je haast een Santje Maaien is de presentatie van het boek. Ja, nee, weekens nu. Alles zit erin. Je had natuurlijk ook onderzoek die naar de verhaaltjes. Ben je mee? Is er dan een verhaal wat je biep doet? Bijvoorbeeld van Dokkum, is er een bepaald verhaal je zegt van, dat kan ik niet horen. We hebben weken dus 2 sprekers. Het is al bijzonder dat die mensen komen kennen. Want iedereen is 90 en de andere is zo'n 90. Ja. En die van zo'n 90, dat is een Dirk Holewijn. En die wennen in Zuid-Arnhem. Dus aan de andere kant van het water. En direct op de allereerste dag van 20 september, dus van de aanval van de Heerden, moesten ze al schoolplek zieken. Want die kogels en granaten die kwamen bij hun oor. Ja. En toen zitten ze in een steenfabriek. 240 mensen.
wijn maar. En ze hien niks eigenlijk bij hun. En hien toast. En die hand van die derde holle wijn, die wie net benauwd. Die ging uit de fabriek bij. En daar weer een pomp. Maar dus, de kogels vliegen op elkaar op. Want die allieerden die dachten. En die Duitsers dachten. De vijand. Die man hupte waarom. Ja. En toen nog een keer. Tweede keer. Wijven van gewone burgers. En toen koorde die pomp even broek om die mensen even beter te gaan. En die man komt dus de zang in de verhaal. Ja. Dat is wel uniek. Uniek. Maar het frappante ervan is, die man, die wint het in Dokkum. Nee, eerder de Bleun. Nou, zei het wel net, hij is met de familie eerder bij een huis te gaan. Maar hij is mij jaren met vakantie in Dokkum. Het had hem altijd lutsen, dat ken het ook. Zijn vrouw is verstaan. Hij kreeg contact met in Dokkum. Daar Jensen vat hij contact mee. En dat is zo heen gebleven. Hij had een vriendin neemt er. Dus zijn, hij gaat altijd heen en weer. Het weekend dan gaat hij naar Dokkum. Ja. Zijn de ben, kan hij beter net naar Dokkum, daar te wijnen. Ja, dat ik heb wel wat. Doe eerder de wijn en nu ben het er nog. En dan had hij zijn plakje voor in Dokkum. Hij had zijn plakje voor in Dokkum. En bij ek frappant, zijn beppe is ook begroven in Dokkum. Dan was er eentje. Die had maar 4 dagen, die is omgekomen, die hele familie. En die beppe, die is maar 4 dagen die verstaan. Dus die had natuurlijk, die reis, dat had haar oormoors geweest. En ze werkt al over 80. Ja, maar dat zit natuurlijk ook alles beschreven in het boek, denk ik. Of net? Dus wie maakt eigenlijk net daarvoor vertellen, natuurlijk, want ons al meestal in het boek naar de Waar werd die presentatie houden? Die werd houden in de bibliotheek in Dokkum. En de mensen uit die wollen, kreeg een boekje, 27 dan, na 11:05. Want eerst is de presentatie en na de presentatie, dan kun je het boek daarbij halen. Het is echt een naslagwerk, zoals die oorboeken. Hele grote dingen in beschreven, maar wat vooral echt heel mooi is, waar je er is een namenregister achterin in het boek. Ja. En dat is dus alleen voor Dokkum, maar er staat echt alle namen van Oost en West in. Oké. Dus dat is heel bijzonder. Daar is een hele grote werk verdienen om dat aan je vorm te krijgen. Ja. Maar het is toch goed dat dat gebeurd is. Nou, want daar kist maar opzoeken en dan kist ook dat boek, die namen die het bij daar. Dus Chris, dat is dus een hele eigenlijk een encyclopedie, zeg maar, op naam. Zo'n 80 Ja, nou maar zien. Ja. Mario, dank je. Hou je een tijd voor maken en een goede presentatie, de Sank in de Maaien. Ja. En succes eventueel. Stel voor dat mijn volgende boek. Ja, dank wel. Dank je. Het woord van het waard.